Iets voor Jelvertreien worden we alarmeerd voor een brandmelding. Meestal jeden een brandalarm. Direct ter plaatse kwam, wie er echt brand is heel gauw opschaald naar middelbrand. Ja, het bleek dat we meer handjes nodig hadden en toen het opschaald naar grote brand. Een soort brandwacht uit de regio kwam te plak. Korpsen de Westereen, dan Waard, Dokkum, Kolm en Boetenpost hebben de brand uiteindelijk onder controle kregen. Het grutwettertransport van Zuidhorn hoefde net inzet te worden, omdat er genoeg bluswetter wie. We binnen het pand binnengang, dat is een binnenonval die we niet hebben, hadden een hele grote wetter broekt. En had daarmee voorkwam dat het brand verder uitslaand ging zoeken en verder uitbreiden zoeken. Dus wij gaan echt erger voorkomen. Het zijn eigenlijk twee bedrijven hier. Er zit een garagebedrijf zit erachter, het zien aan. En hiervoor zit een cadeauwinkel. De brand wie op de beginnen groen. Ja, we hebben een hele grote wetter broekt en er is een hele grote reekskeer. Dus de skeer is aanzienlijk. Na een lietse 2 uren kon de brandwacht het zijn brandmeester aan. Er zal onderzoek dienen worden naar de tadracht en het ontstaan van het vuur. De brand leek het ontstaan te wezen in het midden van het pand op de beginnen groen. Maar hoe en wat, dat weten we op dit stuit nog net en wordt echt verder onderzoek naar dienen. We hadden de brand gauw onder controle gekregen. Het was een pittige inzet. Het is een warme jonne. Dus je kan je voorstellen dat het een protte vreget van de brandweermeesken. En daarom is het gewoon heel handig dat er een protte handjes west binnen hier in de Westereen. En dat we mijnmannen die brand bestreden hebben.